Alles wat je hebt meegemaakt, of misschien nu meemaakt, kan een stempel drukken op hoe je je voelt. Aan de ene kant kan je juist dankbaar voelen dat je er nog bent. Aan de andere kant ben je misschien onzeker over wat er nog op je pad kan komen. Weet dat deze gevoelens er mogen zijn. Ik zelf heb het idee dat mijn gevoelswereld groter is geworden door de ziekte. Dat emoties zoals vreugde en verbazing een diepere laag hebben gekregen. In deze video staat de invloed van een kinderkankerverleden op je gevoelens en mentale gezondheid centraal. Voor mijn schilderijen ben ik teruggegaan naar die ervaringen uit mijn kindertijd. Die ervaringen met kinderkanker en wat dat met me heeft gedaan en hoe ik me daarbij heb gevoeld. En wat ik eigenlijk wilde laten zien is gewoon eigenlijk die dubbelheid van aan de ene kant ben je gewoon kind en probeer je gewoon te spelen of leuke dingen te beleven in je dag. En aan de andere kant heb je gewoon met zaken te maken waar sommige volwassenen gewoon nog niet eens mee te maken hebben gehad. Ja, toch vind ik dit ook wel een hele mooie foto hoor. Mooi is het niet, maar doordat je hier heel goed ziet de haaruitval, zeg maar, door de chemo. Door dit fotoboek kan ik mijn kinderen, maar ook anderen beter uitleggen van wat het heeft betekend voor mij. Nou, als ik naar mijn eigen kinderen kijk, inderdaad naar die jongeren van nu van 10 jaar en ik kijk naar mezelf toen ik 10 jaar was, ja, gevoelsmatig was ik toen ouder. Op een gegeven moment ging het mentaal niet heel erg goed met me. Toen heb ik EMDR-sessies gehad. Dat was zo heftig voor mij, dat er zoveel herinneringen omhoog kwamen dat het voor mij gewoon niet werkte zoals het moest werken. Op een gegeven moment ging het eigenlijk zo ver qua mentaal bij mij dat ik er echt doorheen zat. Dat ik dus contact heb gehad met een life coach. En sindsdien is het eigenlijk wel heel erg goed gegaan met mij. Daar hoorde denk ik ook wel een beetje acceptatie bij, omdat ik eraan toegaf dat het mentaal niet goed ging, door het ziek zijn. Als je te maken krijgt met kinderkanker, is dat op een bepaald moment in je leven. Maar je ontwikkelt je natuurlijk je hele leven door, ontwikkelt je gevoelsleven zich. En het wil niet zeggen dat als je jong bent op een bepaalde manier voelt dat het later niet anders kan zijn. En wat we nu ook weten is dat we veel aandacht besteden aan hoe kinderen de ervaring van kanker tijdens behandeling, hoe ze daarmee omgaan. Om te proberen ze zoveel mogelijk te empoweren daar later goed mee om te gaan. En dat is in de loop der jaren veranderd. Vroeger mochten ouders bijvoorbeeld ook helemaal niet in het ziekenhuis zijn, heel vroeger. En tegenwoordig mogen ouders er de hele tijd zijn. Dus er is veel meer support voor de kinderen, veel meer aandacht voor hoe ga je ermee om en hoe verandert het. Nou, ik geloof zeker wel dat de behandeling en de late effecten met mijn stemming beïnvloedt. Al ben ik wel altijd een optimist. Maar misschien wel dat ik daardoor best een controlfreak ben van wat staat er me te wachten. Dat wordt wel, denk ik, wel veroorzaakt omdat je gezien hebt wat de vergankelijkheid van het leven is. Dat het ook in één keer afgelopen kan zijn. Dus dat je graag dingen voor je vrouw, voor je kinderen goed geregeld wil hebben. Ja. Voor mij inderdaad was het echt dat ik er zo mentaal doorheen zat, was het denken aan de dood. Het idee van dat je daarna nooit meer terugkomt. Omdat je zo dicht eigenlijk bij de dood bent geweest. Want die angst voor de dood, is het dan angst voor het doodgaan zelf? Of angst voor het dood zijn? Angst voor het dood zijn. Dus niet meer op de wereld zijn eigenlijk. Ja, dat is echt, daar komt die angst vandaan. Omdat ik de dood in de ogen heb gekeken. Ja. Maar inmiddels heb ik wel het idee dat er iets is na de dood. Dus heb ik minder angst daarvoor. Waar loop ik tegenaan? Is dat ik zeg maar in mijn richting, halverwege 20, tegen dingen aanliep. Maar dat ik dus gewoon niet wist dat het dus iets te maken had met mijn ziekteverleden. En dan heb ik het dus niet over gewoon fysiek van rugpijn. Maar meer over dingen van dat ik me altijd helemaal kapot werkte. En net zo lang doorging totdat ik eigenlijk letterlijk niet meer van de grond kon komen. En toen kwam ik dus een keer bij die huisarts. En die zei van, je hebt echt... je staat op het punt van instorten. En toen zei ik, hallo, ik ben nog nooit ingestort. Ben je helemaal gek geworden? En toen zei hij, nog 1 woord van mij en ik heb je aan het huilen.
En dat gebeurde ook en dat was dus heel erg vreemd. En toen zei hij van, ja maar Renate, je leeft in Nederland, je kan gewoon hulp vragen voor dingen. Maar dat was gewoon iets wat in mijn vocabulaire gewoon niet voorkwam. En toen zei hij van, ja maar dat is logisch, want dat is jouw mechanisme wat je hebt ontwikkeld natuurlijk als je, door je ziekte. En dat was ook echt een enorme eye-opener. Veel mensen zullen van een psycholoog verwachten dat praten het allerbeste is wat je kunt doen als je met gevoelens zit. Nou, natuurlijk kan het enorm helpen om met iemand in je omgeving een goed gesprek te hebben over wat er in je omgaat. Maar het is niet zo dat het voor iedereen altijd het beste is om te doen. Er zijn heel veel manieren waarop je ook met je gevoel daar ruimte voor kunt maken. Denk bijvoorbeeld aan creatieve vormen, misschien de natuur ingaan en daar je gevoel in kwijt kunnen of rust vinden. Je verhaal opschrijven en misschien aan iemand voorlezen. Dus er zijn heel veel manieren waarop je je gevoel aandacht kunt geven. Voor veel mensen helpt dat voldoende. Voor sommige mensen is het belangrijk om met een psycholoog of met een andere psychosociaal zorgverlener in gesprek te gaan. En meer ook vanuit een therapie te gaan, aan de slag te gaan met waar ze mee zitten. Als je op de late poli komt, kun je vragen aan je arts of aan je verpleegkundig specialist om verwezen te worden naar de psycholoog. Die zal dan weer met je kijken waar je het beste terecht kunt met je vraag. En wij werken heel nauw samen met een aantal psycho-oncologische centra in het land, waar mensen zitten die echt gespecialiseerd zijn in mensen leren omgaan met de gevolgen van kanker. Het feit dat ik mijn ziekteverleden en mijn ervaringen daarmee heb verbeeld in mijn schilderijen, is heel belangrijk voor mijn verwerking geweest van dit ziekteverleden. Ik heb daarmee eigenlijk een hommage kunnen en willen brengen aan mijn kleine helden, mijn vriendjes en vriendinnetjes die er niet meer zijn. Dat vind ik trouwens echt een van de moeilijkste dingen om het gewoon over te hebben. Ja, daar word ik wel emotioneel van. Nou, vanuit het ziekenhuis ben ik ook in aanraking gekomen met eigenlijk via de Vox-groep met 40-plussers die in het verleden ook ziek geweest zijn. Daar heb ik wel hele goede herinneringen en vriendschap aan overgehouden. Ook om dingen te delen met elkaar van hoe heb je dit beleefd, waar loop je tegenaan. Nou, ik heb er best wel veel aan gehad, omdat zij een bepaalde ervaring hadden van in medicijngebruik, in bepaalde onderzoeken. Waardoor je ook gerichte vragen kon stellen naar de arts, waardoor ook bepaalde processen in gang gezet werden. Ik heb nu een hondje sinds kort. En mijn hondje helpt eigenlijk wel met het verwerken. Gewoon door lekker te gaan wandelen. Lekker erop uitgaan, hem meenemen. Ja, kom maar. Ja, braaf hè. Kom maar op schoot. Dat is mij vaker gevraagd, wat mensen voor me kunnen doen. Maar eigenlijk gewoon er zijn. Afleiden op het moment dat ik het nodig heb. Als ik alleen maar tijd heb om na te denken, vind ik het heel fijn om weg te gaan. En ook wel erover praten met iemand. Dus niet dat diegene bang is om met je over zo'n onderwerp te praten. Het is een heel beladen en zwaar onderwerp. Maar wel iets wat wel gebeurd is bij je. En wel iets waar ik ook wel behoefte aan heb om over te kunnen praten. En zelf geloof ik niet in dat mensen die ziek geweest zijn, dat ze dat kunnen verwerken. Ik vind zelf, als je iets verwerkt hebt, dan is het kastje dicht. Dat is voor mij is dat denk ik een proces wat nog steeds loopt. Ik heb het wel een plekje gegeven. Alleen is het wel zo van, je wordt er wel elke keer weer opnieuw mee geconfronteerd, ook door die beperkingen die je hebt. Heb ik het daarom niet verwerkt? Nee, dat denk ik niet. Ik heb het wel een plekje gegeven, maar ja, in het dagelijks leven kom ik het wel weer tegen.
Ja, ik probeer echt wel altijd een feestje van het leven te maken. En het glas is echt altijd half vol bij mij. Ik heb zeker wel het gevoel dat ik mijn ziekte verwerkt heb. Maar het blijft altijd onderdeel van je. Er zijn ook hele mooie dingen geweest in die periode. Je bent veel dichter met je familie gekomen. Vrienden hebben je onwijs goed gesteund daarin. Dus het is eigenlijk allemaal ook wel mooi. Je hebt negatieve dingen die je eraan herinnert. Maar ook weer hele positieve dingen. Dus het is niet alleen maar negativiteit, vind ik. Nee. Iedereen die leeft na kinderkanker heeft een eigen verhaal en manier om hiermee om te gaan. Wil je meer weten over dit onderwerp of iets delen? Ga dan naar later.prinsesmaximacentrum.nl of neem contact op met de Laterpolie. Ook bij Fox kun je terecht voor informatie en contact met lotgenoten. In de volgende aflevering gaan we dieper in op het thema familie. Welke impact heeft je kinderkankerverleden op de relatie tussen familieleden na genezing?